Mijn naam is Laurien van Petten en ik heb vroeger vaak in Michel in Aardenburg voorgedragen uit eigen werk, dus ik ben het een beetje gewend. En nu ga ik voor jullie een verhaal vertellen dat gebeurd is in IJsendijk, lang geleden. 1604. Maurits, adjudant, vertelt. Maurits was het vechten een beetje moe. Hij zette zich aan een tafeltje midden in de zon en begon in zijn eentje een partijtje schaak te spelen. Dat ging hem goed af. Hij beleefde er plezier aan en hij vergat even zijn vele dagdagelijkse beslommeringen. Hij wou net een belangrijke zet plaatsen toen hij uit zijn concentratie gehaald werd. Een zachte vrouwenhand tikte op zijn schouder en niet veel later keek hij in een paar mooie zwarte kijkers. Heb je zin om even heerlijk weg te dromen in mijn armen, meneer? Lispelde Margarita in zijn oor. Hij schrok, want was door zijn schaakspel even helemaal weg van de wereld geweest. Wat overkomt mij nu? Dacht hij even beduust. Nee, ik heb even helemaal geen zin in aardse zaken, zei hij misnoegd. Trouwens, ga je maar mijn manschappen lastigvallen. Die zullen na al dat vechten wel in zijn voor een verzetje. Teleurgesteld droop ze af. Weer ging hij door met listige plannen te maken voor de volgende zet. 10 minuten later werd hij weer gestoord. Help, help, ik ben bestolen. Mijn hele voorraadkast is leeggehaald, jammerde een oude vrouw luidkeels. Zij viel op haar knieën voor Maurits' tafel neer en snikte bittere tranen. Dit was nou al de 3e keer in 1 week tijd. Konden de mensen niet beter opletten? Of was er werkelijk zo'n grote armoede onder de bevolking van IJsendijk? Hij zuchtte en wist niet goed wat te vertellen. Vraag maar een brood aan de almozenier, Hens. Snel riep hij een soldaat erbij. En die begeleidde de bestolene naar de kerk, waar zij tevens kon opsommen wat er allemaal verdwenen was. Het was ook altijd wat. Weer ging Maurits door met schaken. Niet veel later begon er een groepje soldaten te vechten. Zij twisten wie er eerst aan de beurt was bij de mooie Margarita. Weldra vloog het stof uit hun vuile kleren in het rond. Ze hadden immers nog geen tijd gehad om hun kleren te wassen, laat staan zichzelf. Het was een woest geheel. En binnen de kortste keren stonden er een heleboel omstanders hen toe te juichen en op te peppen. Maurits verroerde geen vin. Hij hield zich stoïcijn stil en liet het gebeuren over zich komen. Toen er enkele bloedneuzen geslagen waren en enkele tanden gesneuveld, kwamen er plots enkele jonge deernen uit de omliggende straatjes. Toen de mannen dit merkten, steeg er een luid gejuich uit hun schorre kelen. Hoera! De meisjes van plezier sloegen hun armen om de soldaten heen en zij troonden hen mee naar de Rossewijk van het bolwerk. Ai, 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 dat belooft, verzuchtte Maurits gelaten. Tja, zijn manschappen hadden zich de laatste tijd ook veel moeten ontzeggen. Alleen maar vechten tegen de Spanjaarden had je tenslotte ook niet in de koude kleren zitten. Honderden soldaten hadden in het heetst van de strijd het loodje gelaten. En het was ook niet niks als je beste vriend ineens naast je neergeschoten werd.
Velen hadden thuis hun vrouw of vriendin achter moeten laten. Hoe verwerk je al dat verdriet? Juist op die momenten is het heel moeilijk om trouw te blijven aan huis en haard. Maurits was echter een man van ijzer en staal. Hij stond aan het hoofd van een groot leger en had een groot hart. Nog geen ene keer was hij zijn vrouw ontrouw geweest. Daar konden velen een voorbeeld aan nemen. Schaken had hij zichzelf geleerd. In vele kleine minuutjes dat het even wapenstilstand geweest was. Zo was hij op het rechte pad gebleven en zo ging hij door. De zon begon langzamerhand onder te gaan, maar hij speelde nog steeds door. Nog even een toren eruit gooien en daarna een koningin. Wat pionnen uitschakelen, vliegensvlug wat andere schaakstukken verplaatsen en dan eindelijk, schaakmat! Was heel het leven maar een schaakspel, lispelde Maurits stilletjes. Dan zag heel de wereld er een stuk mooier uit. Dank u.